Jij hebt een boek gelezen en dat ga je vandaag bespreken. Ja, gek genoeg gaat dat ook over de ruimtevaart natuurlijk. Hè? Het is een science fiction roman. Het heet The Black Cloud, ik had het al aangekondigd. Het boek dateert van 1957. Ik heb het heel lang geleden gelezen. Toen vond ik het al erg aardig eigenlijk. En ik heb het nu dus weer gelezen. Ik heb het zo uit in principe. Het is vlot geschreven. En de auteur is een zekere Fred Hoyle. En dat was een beroemde astronoom in de jaren 50. En het gekke is dat Fred Hoyle eigenlijk niet zozeer beroemd is geworden vanwege de nuttige onderzoekingen en theorieën die hij ontwikkeld heeft. Want hij is eigenlijk vooral beroemd geworden als de ontkenner van de Big Bang. Sterker nog, de term Big Bang is door Fred Hoyle bedacht als pejoratieve term voor het idee dat het hele heelal ooit uit één punt, als het ware, ontstaan is. 13,7 miljard jaar geleden. Ik moet zeggen dat hij was voor een heelal, was volgens hem een steady state. En er werden tussen de verschillende sterrenstelsels werd eigenlijk steeds nieuwe materie gecreëerd. Dat was zijn theorie. Er moest natuurlijk wel iets doen aan de, laten we zeggen, aan de expansie van het heelal. Want die was en is goed meetbaar. Hij heeft uiteindelijk geen gelijk gekregen. Ik geloof de algemene opinie is dat de Big Bang zo is het geweest. 13,7 miljard jaar geleden is dit hele immense universum en onze ruimte en tijd zijn ontstaan uit die singulariteit, waarvan we niet precies weten hoe die daar en waarom ontploft is. En Fred Hoyle had ook een theorie al in de jaren 50. En zei, ja, het is eigenlijk heel waarschijnlijk dat er ook tussen de sterren, zullen we maar zeggen, in het universum hele complexe moleculen kunnen voorkomen. Niet alleen eenvoudige moleculen, maar ook complexere moleculen. Dat werd ook niet aanvaard toen. Overigens is dat nu ondertussen al lang, omdat we allemaal veel betere detectiemethoden hebben dan we in de jaren 50 hadden. Dat is nou juist een voorspelling die wel bewaarheid is. En eigenlijk heeft hij die Dark Cloud, de Black Cloud is het, ik zeg al, denk als mijn zwak. Nee, het is de Black Cloud. Dat heeft hij eigenlijk geschreven om zijn theorie van die complexe moleculen, om die eigenlijk te vatten in een soort van science fiction roman. Want de hoofdrolspeler in die science fiction roman is in feite een moleculaire wolk, een zeer omvangrijke moleculaire wolk, die in feite één grote, reusachtige, 500 miljoen jaar oude intelligentie blijkt te zijn. Maar goed, eerst het begin van het boek. Want dat betreft een jonge Noorse astronoom, en die doet eigenlijk nogal vrij vervelend werk. Maar goed, hij is lerende, om het zo maar even te zeggen. Hij is leerjongen. Want hij zoekt supernova's. Supernova's zijn ontploffende sterren. En sterren na, die hebben een bepaalde cyclus. Sommige van die sterren die ontploffen uiteindelijk als hun brandstof op is. Onze zon gaat ook op een goed moment ontploffen. We hebben een vrij standaard ster als zon. Die gaat ook ontploffen. Ik geloof dat die nog 5 miljard jaar te gaan is. Dus het kan wel zijn, geloof ik, tegenwoordig denken ze dat die misschien al over 2 miljard jaar bijvoorbeeld zijn buitenste schil zal afstoten. En dan is het met de binnenplaneten is het ook gebeurd, want die zullen verbranden in dat proces. Maar goed, dat is over 2 miljard jaar. Dus dat hoeft bij de komende verkiezingen in Nederland geen rol te spelen. Ja, ik denk in dit verband, toen ik voor het eerst daar iets over las, over dat het misschien al over 2 miljard jaar gedaan was met de aarde, toen had de kwaliteitskrant een bezorgd stuk over wat we dan zouden moeten doen over 2 miljard jaar. En dat vond ik zo ontzettend komisch. Dat is een van de meest hilarische stukken die ze volgens mij ooit hebben geschreven, met het wonderlijke idee dat over 2 miljard jaar dat we dan nog steeds allemaal gewoon in Nederland zouden wonen en dat we ons zorgen zouden maken over het verbranden van de aarde over 2 miljard jaar. Ja, dat ze het heel weinig idee hadden over wat op een dergelijke tijdsdimensie
zou zijn veranderd natuurlijk. Wij zelf zijn natuurlijk ook een evolutionair product en we zullen verder evolueren. En hoe dat er over 2 miljard jaar uitziet, of we er überhaupt nog zullen zijn, dat is... Maar ik vond het toch wel leuk dat ze zich op de redactie zorgen maakten over wat we dan zouden moeten doen over 2 miljard jaar. Maar goed, deze jeugdige onderzoeker, deze supernova... Want hoe worden supernova's gezocht? Je moet beschikken over een laten we zeggen, fotografische af. Alle de onderdelen van de hemel dienen gefotografeerd te zijn. Bijvoorbeeld 5 jaar geleden. En dan maak je nu weer foto's van dezelfde plekken. Of uiteindelijk van het hele systeem. En als er dan een supernova is, dan ligt die op. Dan zie je, als je die twee foto's vergelijkt. Ik begreep dat ze daar toen een soort apparaatje voor had. Dat was de blinker. Dan zie je meteen dat er een supernova. En dat zijn echt gigantische explosies. Zo'n supernova kan tijdelijk, ik geloof, meer licht produceren dan een heel sterrenstelsel. Tijdelijk. Ik moet wel een beetje water drinken. Zit er nog genoeg in? Jawel, er zit nog wel genoeg in. Maar ik moet het even goed langs de huid laten vloeien, als het ware. Want anders wordt het voortdurend geprikkeld. Goed. Dat doet hij. Dat is het werk wat hij doet met zijn blinker. Ik denk dat tegenwoordig allemaal computerwerk is. En op zichzelf heel interessant overigens dat ook de computer, de elektronische computer, die duikt ook op in het verhaal van Fred Hoyle. En wordt dan daar ook voor het eerst gebruikt om specifieke berekeningen te maken. En ja, hij doet dat werk en hij doet dat heel ijverig. En op een goede dag ziet hij, als hij die twee foto's vergelijkt, ziet hij ook, niet alleen of er wel of niet supernova's zijn, maar hij ziet dat een bepaald zwart plekje op de foto van een paar jaar geleden, ongeveer op dezelfde plek, een veel grotere zwarte vlek geworden is. Nou ja, daarover raakt hij toch een enorme opwinding, want wat zou dat kunnen zijn? Het maakt ook de indruk dat die zwarte vlek eigenlijk op weg is naar ons zonnestelsel. Dus hij alarmeert zijn meerderen en allerlei bekende astronomen ter plekke. Je had daar toen Mount Wilson en Mount Palomar. Dat waren in de tijd de grootste telescopen ter wereld. Dus die gaan aan de slag. En nou ja, het blijkt al vrij snel dat ding, die black cloud, zich met een enorme snelheid beweegt in de richting van ons zonnestelsel. En dan gaan ze natuurlijk uitrekenen, ja, wat is het eigenlijk? En die densiteit van die wolk, die blijkt eigenlijk vrij aanzienlijk te zijn. En dat niet alleen, maar hij beweegt zich met een snelheid van 70 kilometer per seconde. Wat natuurlijk voor een dergelijk groot object wel een interessante zaak is. En ze weten natuurlijk niet wat het is. En dan kunnen ze ook uitrekenen natuurlijk door meerdere foto's te maken. Ze kunnen uitrekenen over hoeveel tijd die eventueel ter hoogte van de aarde zal arriveren. Of laat ik het anders zeggen, het is een enorm object. Ter hoogte van het zonnestelsel zal arriveren. En dan begint natuurlijk de discussie. Wat de effecten zullen zijn van dat ding, van die black cloud. Want de massa van die black cloud, dat hebben ze ook vrij snel berekend, die is ongeveer 2/3 van de massa van Jupiter. Nou, als je weet dat de massa van Jupiter meer is dan de massa van alle andere planeten bij elkaar, overigens vergeleken met de zon niet zo bijster veel voorstelt, maar toch, die moleculaire wolk, want dat blijkt het te zijn, die moleculaire wolk is wel van aanzienlijke afmetingen. En tenslotte beweegt hij zich dus inderdaad precies in de richting van ons zonnestelsel en in de richting van onze zon. En dat heeft al direct allerlei enorme effecten. Die worden allemaal ontzettend leuk beschreven in dat boek. Van eerst wordt de wereld namelijk enorm warm. Waarschijnlijk als gevolg van het feit dat de wolk bezig is om af te remmen. Dus het begint wel duidelijk te worden dat de wolk eigenlijk de intentie heeft, hoe en waarom, dat wordt zal nog duidelijk worden, om tijdelijk hier in het ons zonnestelsel te blijven. En dan is de vraag natuurlijk, gaan de mens, gaat die dat overleven op deze planeet? Want
Eerst aanvankelijk wordt het enorm warm met allerlei verschrikkelijke gevolgen. Er gaan miljoenen mensen dood in de tropen. En tenslotte houdt dat weer op, die warmte. Maar door die warmte is er enorm veel water verdampt op onze planeet. En dan wordt het veel kouder. In plaats van warmer wordt het dan ineens veel kouder. En dat komt omdat de wolk eigenlijk de zon verduistert. De densiteit van die wolk is zo groot dat de zon verduisterd wordt. Dat wordt ook weer heel leuk beschreven. Ik kan het iedereen warm aanbevelen om die pagina's even door te nemen. Dan zie je wat gebeurt er als de planeet veel warmer wordt. Bijvoorbeeld dat enorm veel waterdamp ontstaat er dan. En nou, je begrijpt het al, nu wordt het dan in de volgende fase wordt het kouder. En die waterdamp die komt naar beneden in de vorm van regen. Met als gevolg mega overstromingen. Terwijl je dit zit te lezen, zie je dat in Slovenië en in Noorwegen mega overstromingen. Nou ja, dat je denkt, ja, door een iets warmer klimaat ontstaat er meer waterdamp. En die waterdamp zal op een goed moment weer in de vorm van regen naar beneden. En dan is natuurlijk, als het de boel veel kouder wordt, is de vraag, wat gaat er dan precies gebeuren? Want eerst valt er regen en dan valt er sneeuw en dan valt er ijs. Gaan we dat overleven? Want zij laat ook heel goed zien, Hoyle laat heel goed zien, hoe smal eigenlijk de marges zijn voor een enigszins succesvol bestaan van de mens op deze planeet. Dat het moet niet te warm worden, het moet ook vooral niet te koud worden. Want dat kunnen we eigenlijk absoluut niet aan. En dan legt hij uit, niet waar, wat je daar eventueel precies aan zou kunnen doen. Ondertussen is uitgerekend dat dat ding, die Black Cloud, die zou dus binnen 16 maanden het ons zonnestelsel bereiken. En dan zouden ook die effecten die ik al beschreven heb, die zouden zich voordoen. Zo is het ook gegaan, precies. En dan ontstaat er natuurlijk ook wel politieke onrust. En de vraag is wel, ja, wat moeten we ermee? En dan ontstaat het idee, nou, net als, denk even aan onze vriend Oppenheimer. Dat wordt ook letterlijk zo gezegd. Wat we moeten hebben is net zoiets als Los Alamos. En inderdaad, in een Engels kasteel, Norton Stoge heet het, daar verzamelen alle wetenschappers zich. En daar bouwen ze alle mogelijke outillage om die wolk zo goed mogelijk en zo gedetailleerd mogelijk te beschouwen. Onder andere hebben ze een omvangrijke radio-installatie gebouwd, vooral geschikt voor de korte en de ultrakorte golf. Want dan kunnen ze meer informatie naar de wereld zenden over wat precies aan de hand is. Zij onthouden voorlopig de politiek, want het is een boek wat vaak op enigszins komische wijze de politiek werkelijk totaal neersabelt. Politici zijn zonder uitzondering in dat boek de allerstomste, allerongelukkigste personen die je maar denken kunt. Alles doen ze fout, dat zal zo ook nog blijken. Ze bestuderen, op een goed moment houden die temperatuureffecten, die houden eigenlijk op. Is misschien af en toe wat het indruk wordt gewekt, en dat blijkt ook zo te zijn, dat deze wolk, de Black Cloud, eigenlijk besloten heeft om in ons planetenstelsel te blijven en eigenlijk zich rond de zon als een soort nevel ontwikkelt. En dan leggen ze ook uit, ja, als die zou blijven, zou die ook een planeet worden, want dan zou die massa zich natuurlijk geleidelijk aan samenballen. En daarom zal die tenslotte ook weer vertrekken, maar wanneer die zal vertrekken is niet echt duidelijk. En ze beginnen zich dan ook te realiseren dat die wolk eigenlijk bezig is om zichzelf op te laden met de energie van de zon. En dan komt iemand op het idee dat heeft te maken met die korte en die ultrakorte golf. Want zij doen dan radio-uitzendingen op de ultra en de korte golf. En die worden geblokkeerd. Die worden duidelijk geblokkeerd door die Black Cloud. En dan zegt een van die wetenschappers, het is gewoon, het is een levend wezen. Hè? Er is geen andere verklaring mogelijk dan dat het een levend wezen is. En zou het niet verstandig zijn om contact te zoeken met dat levende wezen? It's a brain. Ja, het is één gigantische intelligentie. Waarschijnlijk veel groter dan de enige vorm van menselijke intelligentie.
Dus dat doen ze. Ze beginnen simpel en dan tenslotte ontwikkelen ze allerlei meer apparatuur om de beast, zoals zij het noemen, te voorzien van informatie over wat er op deze planeet gebeurt. En tenslotte, ze zeggen ook, nou ja, de Black Cloud is waarschijnlijk een zo geavanceerd wezen dat de taal en de communicatie van dat wezen, die zullen we toch niet kunnen ontcijferen. Dus we kunnen veel beter wachten tot de Brain in feite onze communicatie ontcijferd heeft. En verdomd, na enige tijd krijgen ze een berichtje van de Brain. Wat ze ook zo, dat ze zo omzetten dat die als het ware sprekend opgevoerd kan worden. Ja, dat is een van de leukste stukken eigenlijk van het hele boek. Dat wat die Brain op te merken heeft over de planeet Aarde. Laat ik er nog bij zeggen, voordat ik het straks vergeet, dat je begrijpt al, de Russen en de Amerikanen voelen zich bedreigd door de wolk, de Black Cloud. En die schieten nucleaire projectielen af op de Black Cloud, allebei. En dat wordt dan weer zo'n koude oorlogscompetitie, want de Amerikanen willen meer, maar ook projectielen afschieten dan de Russen. En nou ja, de zeldzame stupiditeit. Ze werken niet samen tegen de gemeenschap. Nee, ze werken niet samen. De zeldzame stupiditeit wordt omslachtig aangetoond. Want wat blijkt? De cloud vangt de ballistische projectielen op en stuurt ze terug naar de plek, naar de plek van herkomst. Met verschrikkelijke gevolgen. Ik geloof dat het voorbeeld van El Paso wordt gegeven. Een stad in Texas. Waar zo'n raket gelanceerd was. En ja, El Paso wordt getroffen door een 2-megaton wapen. Met verschrikkelijke gevolgen. El Paso is verdwenen van de aardoppervlakte. En nou ja. Idem dito in Kiev verdwijnt ook. Toen natuurlijk nog een onderdeel van de Sovjet-Unie. Dus ja, het is. En dan zeggen ook die wetenschappers. Ja, zie je nou wat jullie. Kijk nou wat jullie gedrag heeft geëffectueerd. Ondertussen is volgens het verhaal ongeveer een kwart van de hele wereldbevolking al om het leven gekomen in die periodes van warmte en koude. Omdat natuurlijk op allerlei plekken dat heel slecht opgevangen zou kunnen worden. Nou goed, nu wat heeft dit megabrein, heeft dat te beweren? Ten eerste legt het dus uit dat het inderdaad één grote intelligentie is, die 500 miljoen jaar oud is. En die legt ook uit dat je in zo'n moleculaire wolk, ze gebruiken dus die moleculaire structuur, om daar als het ware hersenen mee te bouwen. Dat zijn hele complexe en ontzettend grote hersenen, om het zo maar te zeggen. Het zijn bovendien hersenen die je min of meer eindeloos uit kan breiden. Dus hun eerste observatie over de mensen is, ja, dat is allemaal heel aardig. Eigenlijk is wat jullie op deze planeet gedaan hebben, is eigenlijk al heel uitzonderlijk. Want normaal gesproken komen er op die planeten eigenlijk geen vreselijk intelligente of technologisch hoogwaardige culturen tot ontwikkeling. Om de eenvoudige reden dat jullie last hebben van de zwaartekracht. Want jullie zitten altijd met een zwaartekracht van 1G. En dat beperkt jullie mogelijkheden natuurlijk. En dat beperkt ook jullie intelligentiemogelijkheden. Want jullie hebben een hoofd, daar zitten die hersens in. Maar die hersens hebben al bescherming nodig. Namelijk in de vorm van een schedel. En die schedel limiteert in feite wat er te doen valt. Je zou tegenwoordig kunnen zeggen, nou, zijn we er niet toe gekomen om een artificial intelligence, om mijn computers te bouwen die zo'n beetje kunnen wat wij ook kunnen, en waar zal dat heen leiden? Dat is een algemeen gestelde vraag. Hoe zal dat eruit zien over, noemen ze het op, enkele eeuwen? Geen idee. Ah, ik denk, wat typisch. Rijdt er een Lexus de straat in, maar het is natuurlijk mijn dochter en mijn kleinzoon. Hij is mooi gepoetst, de auto, moet ik zeggen. Oh, dan hebben ze hem door de wasstraat gehaald. Dat zou wel heel fijn zijn. Hij was laatst ondergepoept door de vogels. Mensen, hij ziet er wel glimmend uit. Oh, hij heeft alweer een cadeautje gekregen. Oeps. Hij heeft een hemd aan waar James op staat. Hij kijkt nieuwsgierig in onze richting. Maar hij gaat toch naar de voordeur.
Waar was ik gebleven? Ja, wij hebben beperkte mogelijkheden. Onze intelligentie wordt in feite beperkt door het feit dat onze hersens van beperkte afmetingen zijn. En de hersens, als je het zo wil noemen, van de cloud zijn van in feite onbeperkte afmetingen. Ook het energieverbruik van de cloud is ook min of meer onbeperkt. Of althans, als je dat vrijlaat. Wordt ook uitgelegd hoe dan die moleculen geordend worden en die worden geplakt op vaste stof en die ze ook ergens in die wolk hebben. En nou ja, dat is eigenlijk ongelimiteerd uitbreidbaar. En dan legt hij ook uit dat het met de mens in feite, dat die mens zelf ook weer gelimiteerd is door het planeet waar hij op woont. Terwijl zij in principe Die moleculaire wolken, ze zijn natuurlijk de enige niet, er zijn meerdere van die moleculaire wolken. Die zijn allemaal in principe honderden miljoenen jaren oud en die bestaan tussen de sterren. Maar ze hebben wel energie nodig af en toe. En daarom komt deze moleculaire wolk in de richting van de aarde om zich op te laden in feite. En dan zeggen ze ook, ja, hoe lang gaat het duren? Nou, dat weet je niet precies, dat kan een hele tijd duren. Maar dat betekent wel dat de aarde met enige regelmaat, ik geloof 2 weken verduisterd zal zijn. Dat daar is overheen te komen, maar lollig is natuurlijk, is anders. Uiteindelijk besluit de wolk te vertrekken. En dat heeft weer een andere wonderlijke verklaring. Wat de wolk zegt, ja, ook wij weten veel meer natuurlijk van het heelal en alles wat daarmee samenhangt. Maar ook wij weten niet precies wat de oorspronkelijke intenties en aard van dat heelal is. Waarom de natuur zo in elkaar zit als die in elkaar zit. Ik zag nu net nog een stukje in de krant dat eigenlijk de quarks waaruit protonen bestaan, als die een iets andere aard zouden hebben gehad, dan hadden we al een heel ander universum gehad. Ja, ik had verder geen tijd om het stuk uit te lezen, maar ik beloof aan de auteur, of autrice geloof ik, om het zo spoedig mogelijk te lezen, want het leek mij heel interessant eerlijk gezegd. Nou ja, dan is er nog eigenlijk een vrij dramatische ontwikkeling. Dus hij legt nog een en ander uit over de beperkte mogelijkheden van de planeet Aarde en dat je altijd aanloopt tegen tekorten, niet waar, op het punt van voedsel en zo. Dat speelde natuurlijk ook in de jaren 50 prominenter dan dat tegenwoordig speelt. Al zijn wij natuurlijk ook, uiteindelijk moet je zeggen, is zelfs de Club van Rome, als wij even naartoe terugschakelen, die had natuurlijk allemaal verschrikkelijke duistere voorspellingen. Daarvan is er praktisch geen één uitgekomen. Maar op één punt had natuurlijk dat rapport wel gelijk. Namelijk dat je uiteindelijk inderdaad te veel mensen te veel kunt laten produceren. Dat weten we nu die onaangename CO2-effecten heeft. Maar goed, de wolk wijst eigenlijk steeds op de beperkingen van de mens en de beperkingen van een betrekkelijk kleine planeet als de aarde is. Nou ja, daar hoeven wij ons niet zo heel druk over te maken natuurlijk. Maar wij zijn ons daar wel veel meer van bewust dan bijvoorbeeld in de jaren 50. Maar goed, de wolk zegt, ja, wij weten ook niet wat laten we zeggen, de origine van het universum is. Maar af en toe zijn er van die planetaire wolken en die melden dan met grote in euforische stemming, we weten hoe het zit. We hebben ontdekt hoe het zit, wat de ware kern is van het bestaan van het universum. Maar het gekke is, als dat dan gebeurd is, dan hoor je nooit meer iets van. En dan blijkt er in de buurt, hier in de buurt van ons zonnestelsel, zich ook zo'n drama te hebben voorgedaan. En dan zegt de wolk, ik ga daar naartoe. Die is dan wel 200 of 300 jaar onderweg, niet waar. Want weliswaar beweegt die wolk zich met vrij grote snelheid, 70 kilometer per seconde, wat natuurlijk fors is. Maar ja, de lichtsnelheid is weer van een totaal andere orde. Vanzelfsprekend. Je kunt je wel voorstellen dat die wetenschappers zeggen van ja, kun je ons niet wat vertellen over wat jullie dan weten en wat wij niet weten. Nou, dan ziet die Cloud, die ziet daar wel wat in. En die geeft instructies over een soort van installatie die ze moeten bouwen. En daar moet dan één wetenschapper in gaan zitten en dan heeft hij allemaal lichtjes om zich heen.
En die lichtjes zullen, want de beste zintuig wat de mens heeft, zijn zijn ogen. Wat hij kan zien, dat zegt hem eigenlijk het meeste. Zo gezegd, zo gedaan, is een van die wetenschappers, een briljante jonge wetenschapper, gaat tussen die lichtjes zitten en raakt in een soort comateuze toestand. En dan, als hij dan uit die coma ontwaakt, dan is hij verward en zijn temperatuur, lichaamstemperatuur schiet omhoog en hij gaat dood. Het is duidelijk dat de informatie is te veel geweest. Zijn hersens kunnen dat niet adequaat verwerken en zijn lichaam geeft het als het ware op. Dan meldt zich een tweede wetenschapper, eigenlijk de meest briljante van al die wetenschappers in dat kasteel. En degene die heeft gezegd van het is een levend wezen. Het is niet zomaar een wolk of zo. Het is een levend wezen, een goed georganiseerd levend wezen. Dus ik kan het van harte de Black Cloud aanbevelen. Het is een geweldig leuke science fiction roman om de eenvoudige reden, zoals Fred Hoyle ook zelf zei. Het is eigenlijk redelijk waarschijnlijk. En er is natuurlijk nog een punt wat hoogst interessant is, dat hij niet de klassieke fout heeft gemaakt dat de aliens, dat toch een soort wezens zijn die op ons lijken. Want je weet hoe aliens, dat zijn dan die enge witte wezentjes met hele grote groene ogen. Of het is zo'n alien als in Alien One, en die film, een hele eng soort van insectachtig wezen. Maar goed, het zijn allemaal wezens in feite die na hun bouw en constructie toen denken aan de wezens hier op deze planeet. Nou, die fout heeft Hoyle natuurlijk niet gemaakt, want dit is een totaal ander soort van wezen. Namelijk een moleculaire wolk. En hij was degene die had gezegd, ja, er zijn massa's moleculaire wolken, of moet je zeggen, nevels tussen de sterren. Dus ja, wat dat betreft vond ik het ook een heel origineel boek. Dus het is eigenlijk fictie, maar het zit vol met scenario's die eventueel uit zouden kunnen komen. Ja, zeker. Ja, het is niet uitgesloten dat je zo'n wezen zich zou kunnen vormen tussen de sterren. Lijkt me niet dat dat gebeurd is, maar het is niet uitgesloten. Het maakt nogmaals niet die klassieke fout dat de aliens in een vliegende schotel ons bezoeken en dat ze dan à la, hoe heet het ook alweer, die film van Spielberg, E.T. Phone Home. Je moet het mij niet vragen, ik kijk nooit films. Oh, je kijkt nooit films, Oké. Ik ben ook wel niet in Oppenheimer geweest, begrijp ik. Nee. Oh. We zijn uitgenodigd voor Oppenheimer. Hey, maar nog even, welke tijd speelt dit boek? Wordt dat wel aangeduid? Ja, in de jaren... Ja, nee, wacht even. Het boek zelf dateert van 57, maar het speelt in de jaren 60. Oké, dat heb je ook gezegd. Ik meen dat die Black Cloud arriveert in 64 of zo. Oké. En het baseert zich dus wel op bepaalde, dus Amerika... Sovjet-Unie, dat zit er wel heel erg in. Ja, de Koude Oorlog speelt er in feite een vrij prominente rol in. Want je begrijpt dat die politici steeds pisneidig zijn als ze wel begrijpen dat die wetenschappers in persoonlijk contact zijn geraakt met de cloud. Hmm. Want dat willen zij natuurlijk ook. Zij voelen zich meteen bedreigd en goed, dan schieten ze dus die raketten af met gruwelijke gevolgen. Je had het boek dus al een keer gelezen, je bent het nog een keer gaan lezen. Ja, lang, lang geleden heb ik het gelezen. In mijn fase nadat ik met farmacie was opgehouden. Oh ja, toen je ook heel veel detectives hebt gelezen. Ben ik geschiedenis gaan studeren, was al snel duidelijk dat je daar hele mooie resultaten kon bereiken met heel weinig werk, zal ik maar zeggen. En toen heb ik jarenlang heel veel films gezien. Waarom heb je hem nu nog een keer gelezen? Had ik mij voorgenomen. En ja, je weet, je kunt alles tegenwoordig digitaal inladen. Vooral boeken waar de loop uit is, die zijn bij Amazon helemaal allemaal even spotgoedkoop. Ik weet niet, ik geloof dat het $4 kost of zo. Maar ik had al heel lang gedacht, ik wil het nog wel eens lezen. Want gek genoeg was het enige wat ik ervan onthouden was dat idee van dat wij heel beperkt waren in de ontwikkeling van onze intelligentie. Vanwege... Nou ja, het is waar 1G zwaartekracht. En ook het grote probleem natuurlijk als we aan ruimtevaart gaan doen, dat wij totaal niet ontworpen zijn voor de ruimte, voor een situatie waarvan
de zwaartekracht geen sprake meer is. Hè. Alle ruimtevaart en apparatuur die moet ook zo ontworpen worden als je wat langer wil gaan reizen. Met een kunstmatige zwaartekracht in feite. Het hele idee dat we in de tijd kunnen reizen of zo, dat is allemaal volgens mij grote flauwekul. We zitten hier gevangen op dit planeetje en that's it. Ook daar kan je niet voorspellen wat zich over 10.000 jaar gaat voordoen. Als wij dat dan nog zijn, dat moet natuurlijk ook allemaal nog. Dat is nog maar de vraag allemaal. Ik dacht, ik wil het nog wel eens een keer lezen. En dat vond ik ook wel aardig. Maar het wordt eigenlijk, dat thema wordt niet erg uitgewerkt in het boek. Want er zitten, vragen ze aan hem, waarom denk je dat dan toch hier de mens tot ontwikkeling gekomen is? Dan zeiden, dat komt eigenlijk sinds er gras groeit op jullie planeet. En jullie zijn eigenlijk een grasplaneet. Denk aan het savannenlandschap en zo. Want op grote grazige weiden, om het maar even zo te noemen, niet waar, krijg je natuurlijk grote kuddes, grote grazen. En die produceren weer predatoren. En stopt het verhaal eigenlijk een beetje. Want de mens is natuurlijk geen predator. Sinds we althans uit de bomen zijn geklommen. Maar dat wordt niet afgemaakt, dat thema. Maar dat vond ik ook aardig en dat herinner ik mij nog. Dus wat ik mij het beste herinnerde was de ideeën van de Black Cloud zelf. Die gewoon de ideeën van Fred Hoyle waren. Dat is dan weer vers 2. Maar... En voor de Big Bang heb je ook wel sympathie, toch? Sympathie. Ik bedoel, het is me er eens niet gevraagd of ik hem af wilde laten gaan, ja of nee. Maar... Ik denk dat de Big Bang theorie dat die wel juist is. En die ontkende Fred Hoyle. Want dan staat ook weer eens een zinnetje in. Zo van, daar zullen de Big Bang theoretici van opkijken. Maar hij heeft ook nooit willen toegeven dat die steady state ideeën van hem, dat die eigenlijk niet juist waren. Okay. Maar het was een eerste klasse astronoom. Hij heeft ook veel gedaan aan astrofysica. Dus hoe werken sterren en... Hoe verschillend, sterren kunnen namelijk heel verschillend zijn. Je hebt grote sterren, kleine sterren, dubbelsterren. Echt van alles en nog wat, neutronensterren. Ik ben eventjes aan het kijken waar de vragen zijn. Want iemand stuurde hier nog een bericht over dat het boek in ieder geval ook nog verkrijgbaar is. Oh kijk, ik ook, want ik heb het gewoon bij Amazon digitaal besteld. Ja,